Hoe was deze ervaring? Ik vond het heel zinvol, ook dat je er veel van leert en nu ook weet wat ze hier zo ook daadwerkelijk doen. En kon je goed je standpunt kwijt? Ik vond dat ik wel goed mijn standpunt kwijt kan. Ik vond het ook erg leuk om te doen, alleen jammer dat je niet altijd meteen er doorheen komt praten. Dat gevoel dat heb je dan wanneer je daar zit. En komt het uiteindelijke voorstel overeen met je persoonlijke wensen? Ja, zeker wel. Veel mensen die willen ook daadwerkelijk naar België gaan. Ook, daarom zijn de bussen ook een goede uitkomst om naar België te gaan. Dus zeker. Denk je dat er echt iets met het voorstel gaat gebeuren? Dat durf ik niet te zeggen, maar ik hoop natuurlijk van wel. Want dat was wel ons standpunt, ons amendement. Dus ja, ik hoop het wel. There's always something to remind me of another place in time where love that traveled far and found me. Hoe was deze ervaring? Ja, ik vond het heel leuk om te doen, om dat eens mee te maken en ja, ik vond het best wel interessant. Kon je goed je standpunt kwijt? Ja, ik vond van wel. Ik ben best wel veel aan het woord geweest en daar ben ik ook wel heel blij om. Gewoon omdat ik vind dat mijn standpunt ja, toch wel de beste is van die hier genoemd zijn. Komt het uiteindelijk het voorstel overeen met je persoonlijke wensen? Ja, dat wel. Ik vind het sowieso heel leuk om naar België uit te gaan. En nu zie ik ook dat eigenlijk de meerderheid van de jeugd dat wel vindt. Dus vind ik wel dat daar rekening mee gehouden moet worden omdat het om de jeugd gaat. Denk je dat er echt iets met het voorstel gaat gebeuren? Als ik eerlijk ben, denk ik het niet. Maar dat zou ik wel heel erg jammer vinden. Omdat ze nu eigenlijk wel eens zien van de jeugd wil het wel. Want daar is ook de meerderheid voor. Maar ik denk als ik de wethouder hoor dat er uiteindelijk niks mee gedaan gaat. Knowing silence will speak for her. Was u onder de indruk van de studenten van het Swing College? Ja, dat was ik. Ja? Heeft hun mening invloed gehad op uw mening over het onderwerp? Ja, maar waar ik van onder de indruk was, was om te beginnen toch het enthousiasme en ook de vaardigheid waarmee ze de discussie wisten te voeren. Ik vond dat heel bijzonder. Ja, ze hebben natuurlijk, er is bewust ook gekozen voor dit onderwerp, wat natuurlijk de jongeren aanspreekt, maar waar ze ook een mening over hebben. En wij gaan kijken of we daar ook iets mee kunnen doen. Dus, u heeft een beter beeld gekregen van de mening van de leerlingen? Ja, natuurlijk. Het is een prachtige methode om ze op deze manier aan het woord te krijgen.